welkom. Een volle tafel dit keer. Niet normaal, het liefst, we hebben ook gewoon te weinig microfoons. Ik dacht door een heel deur 4 van die microfoons halen. Ik heb er nog 2 te weinig. Danny, Wim zit er aan tafel. Gaatje uitgenodigd. Ja, deze mensen hebben eigenlijk geen introductie nodig, hè. Want natuurlijk, zelfs Boeteweert kennen ze hem. Die zijn overal geweest, denk ik. Huh? Toch? Ja. Ja, zie je dat? Ja. Verbi aan tafel zitten. Moerenpetazie. Hey! En die geleiden door op de achterkant, hè. En compleet, hè. We zijn compleet, jongens, hè. Hey. En ze zijn compleet. Ja. Ja, zongen dan Heel anders geweest. de geluidsman. Zo aan. Want ze zitten normaal met z'n zessen, toch? Altijd heel team Normaal bijeen. 6, ja. Ja, Rodi en de geluidsman erbij. Ja. Kijk. Eddie en Daniel. Ja. Ja, nice, man. Want in Wier kennen we jullie natuurlijk. In Bosso begonnen. Maar hoe is Moerenpetazie ontstaan? Of Wim is er... Kost wel zo'n leuke Ik heb tijd door. Kijk maar op de website. Ik heb het verhaal nu inmiddels al 30 keer uitgelacht. Ik ga het niet nog eens uitleggen. Nee, ik heb het goed geleakt. We gaan het er niet over hebben. Ik heb lang... Wie lang ga je nog door? Kijk maar op de website. Nou ja, dan... Zijn we Oké, dus klaar, kijken. www.moerenpetazie.nl. Hij geen 1 minuut samenvatting, even. Ja, ik kan het in 1 minuut samenvatten. We zijn naar de Zoepkoel geweest. 13, 14 jaar geleden. Daar zijn hebben we elkaar getroffen. En toen hebben we besloten om een carnavalsnummer te maken. En dat is uitgegroeid tot hoe dat we nou zijn. Tot waar het nou is. Ja. En welk nummer was dat? We zijn begonnen met een compleet verslag. Compleet verslag. Ja. En dat was eenmalig bedoeld? Of we dachten je meteen met het gewoon lekker doen? Nee, dat was eenmalig bedoeld. We wouden eigenlijk allemaal een carnavalsnummer maken, oortjes. Dus toen heb ik gedacht, ja, dan loten we het. En ik had toen al een vermoeden dat ik de prins van de brugwachter zou worden. Dus ik dacht, dat komt me wel goed uit. Toen heb ik een prinsplaat. Ja. En ja, van nu toe is het eigenlijk, een beetje uit de hand gelopen, eigenlijk kun je wel zeggen. Het is gewoon heel Limburg door inmiddels, toch? Hè? Dat, Ja. Ja, Limburg, Nederland, Bijls, Limburg, ja. Tilburg zijn we geweest. Ja, we zijn van het weekend nog in Brugge geweest. Het weekend zijn we in Brugge geweest. Maar die heeft niks met moerenpetazie te maken. Dat was goed weekend soepen. Oh, ja. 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 En rij je altijd met een camper rond? Dus is het ook wel bekend? Want was het gewoon een idee van op een gegeven moment pakken een camper erbij, dat is wel handig? Dat Of? was gewoon met name veel gezelliger. Je angst maar met 2 auto's gaan rijden. En hoe je eigenlijk, Ja, ik wou altijd aan de camper zelf. En ik ga toen ergens op Marktplaats, boven in Groningen, en een camper gekocht voor €500. 4000 euro, ja. En ja, ik dacht, om het te proberen. Dus ik met dat ding naar Lorette Mar gereden, samen met mijn gezin. De klommelde reed 80. Ja, dat is echt waar, de reed 80. Ik dacht, godverdomme, ik was er niet de autobaan op mij gegaan. Ik ga gewoon in de strootuin in Groningen, Ja, gereden, prima. En toen reed ik met mijn hoes. Ja, dat ding, dat is niet vooruit te burren, man. Maar goed, ik dacht, ik zeg niks toe, want ik ga je de grote moeilijkheid hebben. Geweldig ding. Dus met het ding naar Lorette, ja inderdaad, nog net geen 4 dagen over gedaan, maar wel lang over gedaan. 2 dagen toch geweest, je bent teruggereden. Ja, een lang weekend Lorette. En, maar goed, ik dacht, het was wel chic dat in de camper zo op vakantie gaan, dat was wel ruig. Ja. En ik ga het ding toestaan. En dus ik zag dat even de gek, ja jongens, we moeten eigenlijk zo'n camper met Moerenpetazie. Maar hij had toen bijna geen optreden, kost natuurlijk niet betalen. En Phil, ja, je zit hartstikke woos man, dat ding. Je ziet wat er allemaal kost. Dus op een gegeven moment, ik zei, wat? Ik heb dat ding toch? We zetten hem gewoon in de verzekering, in de belasting. En dan gaan we er gewoon een keer met rijden in het seizoen. Ja, juist. En dat gedaan. En ik wou toen eigenlijk een nieuwe camper kopen. Of een andere camper voor mezelf. En dus ik zag tegen die jongens, zei, wat? Als ik nou eens sponsorgeld voor de camper kan vingen. Ja. Dus dan kost het niks. Zullen we hem dan kopen met Moerenpetazie? Ja, dat krijg je toch niet voor elkaar. Ja, nou goed. Op Bossen van de brugwachter is er een Tummerman en die hebben allemaal een eigen bedrijf. en die dragen ons allemaal wel een warm hart toe. Ja, juist. Toen nog. En, nog steeds. ja. En we gaan het zo bijeen. Het was €1500, maar hebben jullie mij toen betaald voor de klommel. Maar dat was dus de camper dat je met naar Lorette ziet geweest. Die camper had je toen... Ja, dat was de eerste. Ja, Ja. juist. En toen dacht ik, dan moeten we eigenlijk wel...
Want bij Samen in het Drinken stiet er nog origineel op de clip. Ja. En toen dacht ik, dan moeten we echt wel ook zorgen dat het denk ik, gewoon herkenbaar is, zeg maar. Toen hebben we Gart Smits, de oude schoolgenoot van mij vroeger. En ook van Bossen. Van Noot en Gerda. Van Noot en Gerda, hebben we gevraagd van, ja, god, je zit nogal handig met Crafty. Zou je het leuk vinden om dat ding van ons te spuiten? Ja. En daar heeft hem toen gespoten met een kameraad van. Ja, en dat is, ik denk dat het wel bij het gedragen aan in ieder geval de bekendheid van ons. Ze wisten overal hoe dat we weer neer de week stonden. Je had ook een keer op een bruikbier een muntje. Ja. Dat was de benzine gewoon op. Dat is gewoon lomp. Brandstof. Nou ja, gewoon. Van de chauffeur. Dat merkte werk hier. Wie is de chauffeur meestal? Is dat gewoon weer pech hier? Of hoe? De spapzaliger. Nee, dat zit eigenlijk best wel... er melden zich zelfs niet. mensen aan. Ja. Die geren een keer willen chauffeuren bij ons. Ja. Dus als we geluk hebben, hebben we er een aantal. Er zitten er een paar bij, die kunnen we ieder jaar een keer vragen. En die zijn er ook een deel bij. Die komen gewoon van wanneer zijn er optreden. Oh, dan kan ik, mag ik dan rijden. Dus hij is eigenlijk een gratis chauffeur en vervoer. Dus alleen maar gratis, benzine ze bij kregen van ons een kleine bijdrage. Ja, We betalen 20 flessen bier op den dag. We wel opdrinken, ja. Ja, of we roleren zelf. Hè. Dus Of we roleren ze, maar ja, er zit natuurlijk daarbij dat er niet is. Ja, dan pakt een van ons de taak op. Ja, dat zal minimaal zijn, denk ik. Tenminste, is het toch ruig als je moet serveren achter een keut kunt maken. Dan, nee, dat is sowieso. Dat is, voor ons is dat de pre- en de afterparty. Ja. Eerder optreden. Ja, dat. Ja. Ik zie wat veel optreden alleen. Ja, want dat alleen met vasteloventje, wie alleen gaat je? Afgelopen seizoen. Toen met de vasteloving daar zelf. 65, 70. Nee, die 3 dagen, zeg maar. Die 3 dagen zelf. Zullen we op het 30. 30. Dat is ook kapot maken, even. Nee. Ja. Denk je dan dus van... Ja, Maar keep op de site. Als woensdag tot zaterdag denken, dan gaan we weer door. Nee, maar ik denk het wel af en toe. En ik vind het allemaal super, maar dat is ook, het is gewoon een beetje zo, de laatste loodjes, hè. Ja. Die, en dat, met vastelovens dat zijn de laatste loodjes, want dan heb je er natuurlijk al 5-6 weken op zitten. Ja. En vorig jaar bijvoorbeeld, toen had ik er echt last van. Toen trok zich dat seizoen, zo ontzettend lang. Toen hebben we volgens mij gewoon 9 weken aan een stuk, elk weekend opgetrooien, omdat de vastelovens zo laat was. Nou, dit jaar was de vasteloving kort. Ja. En iedereen begint toch pas in januari met uitroepen en feesten, dat soort dingen allemaal. Dus nu was het heel kort. En dan heb je meer een snelkookpan. En dat vind ik dan minder erg dan... Ik vind het helemaal niet erg om op zaterdagavond te moeten optreden. Maar als ik op zaterdagavond toe moet zitten totdat ik hem half een keer dan vind ik niks aan. Nee. En doordat het allemaal wat sneller of wat korter bijeen zit, heb je meer dingen op dezelfde dag. En dan vind ik het ook minder vermoeiend. En dan heb ik ook niet zoiets nu toen het eindelijk vastelovend was. Dan denk ik van nou, laat het maar gedaan zijn. Nee, juist. Maar ja, de dinsdag, ja. Ik vind dinsdag sowieso altijd in een dag. Vanaf 8 uur stiet iedereen te beuken. En dat snap ik, want dat is allemaal een heftige tijd geweest voor de mensen die hier echt intensief geveerd hebben. Maar ja, het is wel altijd zo'n dag van... als je een afschakeldag... dan houdt je echt tegenaan te kijken. Ja. Dus... en dat merk ik met de optreden ook wel. Ik ben echt... En we sluiten altijd af bij Oud-Bossen. Ja. Dat is dus het laatste optreden. We hebben ook lang nog na de abdicatie, want toen dachten ze... We moeten het kosten wat het kost. De gezelligheid van de sfeer erin gooien. En laten we die jongens vermoeden op de na de abdicatie. Kansloos. Dus ik neem ze te wachten. Ik ook niet. Nee. Dus dat doen we ook niet meer. We zijn er ook wel wat selectiever in geworden. Wat doen we nou wel nog en wat doen we nog niet. Ook op vastelovend zelf. Want vroeger deden we niks op vastelovend. Nee. En om het ook een beetje leuk te houden. Gewoon zondag is onze dag. Doen we alleen binnen de singles. We zijn ook gewoon wat kieskeuriger in geworden, zeg maar. Nou, dat mogen we wel, denk ik. Ja, maar dan houdt het verrasselijk, maar dan houdt het ook leuker voor de mensen die in de stad zijn. Als dat wij op elke hoek van de straat en elke kroeg met de oren ergens stond te zingen. Ja, je kunt nu nergens meer ergen of wij zijn er ook. Dat is niet leuk, denk ik. Nou ja, goed, dat zal met vallen, maar in ieder geval, ik snap altijd wat je zegt inderdaad.
Ja. Maar als je echt zo tieren op een nagheid, is dan ook dekt dat het niet lukt in het schema, want het loopt je door het programma, want ik neem aan, het is echt... Doe het altijd precies op Dat 10. zijn je 30 hebben... Dat is wel 4 Dat zijn op een dag. Als die van de voordaagse, dat Vijf zeg ik niet tot met de dinsdag. Ja. Dat Doen is er eigenlijk max wel- 7. Ja, oké. En dan zijn we ook al ingeschreven, zitten we eigenlijk nog met Frontje 6 doen max op een dag. Want dat is eigenlijk niet te doen zelf. Ook met regen en zo allemaal niet. Dus, Nee, je vond je wel een rustig seizoen, want er is nog een week hier als dit jaar. ja. Dus dan zie je de mol in de rummy. Ja, is korter, hè? Ja, heel nog een week hier. 7 februari of zoiets, hè? Ja, 7, 8 februari. Ja. Ja, leuk. Ja, ik vind het fijn. Ja, dat Ik hoor er klopt. ook wel van. Ja. Ik vind het wel lekker dat het tot korter bij zit, zodat het een keer een beetje doorkomt. Ja. En dat je in november begint, Jan, hè, want november is natuurlijk rond de 11 van 11, dan begin je misschien een week van tevoren al. En dan in november ga je nog wel optredens en dan december is het... denk je dan van, voor mij hoeft dat niet? Of Dat erin zit je nog. nou, Of- dat eigenlijk, ja, de maand november is natuurlijk wel een vaste lovendmaand. Ja. Maar het wordt opgebroken door december. Dat je dan eerst een moet je oplaaien, dan heb je december dat je alleen maar aan de Maar kalkoen ik zit. moet zeggen, ik vind het eigenlijk wel lekker. Ik leef altijd naar de 11 van 11 toe en de hele vaste loving. Maar ik vind het ook wel heerlijk op het moment dat we met z'n allen kunnen afronden en we zeggen dat we een geweldig seizoen hebben gehad. Ik vind dat eigenlijk wel prima. Maar dan is het stel dat in november begin je ziet pas februari eerst klaar. Ja, Dat is niet zeg, vol. we zijn eigenlijk al 6 weken vol bezig met optreden. En dat is allemaal hartstikke leuk. Ik bedoel, we zitten hier niet te klagen. Het feit dat we dit mogen doen is natuurlijk fantastisch. Dat is een cadeautje, ja. Dat is gewoon eigenlijk een cadeautje. Alleen je merkt gewoon met tenminste ik merk het aan mezelf, want het is toch altijd feest, het is altijd gezelligheid. Een moerpetage optreden is niet rustige liedjes zingen. Nee. Het is de camper ingaan, het is lol, het is flauwekul. Je stoort constant je ook wel echt aan, zeg maar. Ja, Dus het scheelt wel alles dat je achter zit of wat zie je? Ja, nu het 2,5. Ja, dat is cool. Nee, Ja, ik denk, Paul is de oudste toch, of niet? Nee. Sorry, hij tegen mij? Ja, dat zeggen ze. Ik film me niet zo. Als ik zo rond me kijk, kan ik nog een paar jaar mij niet. Maar is het optreden in Overbrug hetzelfde als vastlopen in Veren of zit je op andere verschillen? Ik weet eigenlijk niet beter meer, eerlijk gezegd. Ken je wel? Ja, nee, dit is... Nee. Ja, kijk, ik heb vroeger, voordat ik dit deed, ging ik eigenlijk dekken met de boerkapel mee. Voordat ik dat deed, werkte ik samen met Paul bij de brouwer. Ja. En dat was toen mijn vastlof was toen het werken in de kroeg. Ja, ja. Dat vond ik fantastisch. Ja. Of met de kapel mee, door de straat vond ik ook fantastisch. Ja. En dit is mijn vastlovend. En ik moet jullie zeggen, ik zou niet weten of dat ik... Kijk, maar je zingt zelf ook wat wees dat vroeger, sta je in de kroeg staat? Sta je liever te zingen of sta je liever gewoon in een café te tanken? Nou, ik vind de balans ertussen wel goed. Kijk, nu hebben we niet zoveel optredens als ik natuurlijk. En ik moet ook eerlijk bekennen, als ik er 27 in een weekend heb, dan nee, dat zou ik niet willen nastreven, echt niet. Nee. Maar een zo'n Waslo in zondag of een Waslo in zaterdag hebben we hier zijn heets opgetrooid bij Pleintjesteen. Ja. En zondag ben we weer live en dan ook lekker zelf op stap. Die balans vind ik wel heel erg prettig, moet ik Dat kan ik zeggen. me op die dagen op voorstellen. Ja. Ja, ik ook. En dat doen we dan op zondag, gaan we dat ook gaan. En dan, Ja. zijn we bijeen en dan gaan die vrouw mee en dan gaan we eerst op te kijken. Ja, ik merk ook wel dat ik de last heb van een motor. Van de 2 dagen te vuren. Ja, dat is goed. Ja, maar dat is wel. En ik kijk geen motor. Nee, dat weten we. Ja, dan sta je daar tegen een honger en tier aan te kijken. En dan, oh shit, dan moet er dadelijk nog die bühne op. Ja. Is wel even. Je moet er altijd rekening mee houden. Ja. Ik kan niet club op een vroemel op de Nee, woensdag. dat ken ik niet, vind ik. Nee. En Aangeschoten wel. Beetje. ook niet, vind Nee? ik. Ja, ik vind eigenlijk dat niemand moet merken. Nee. Nee, En het dat merk gebeurt ik wel eens, hè. Ja. Het gebeurt in het heetst van de strijd, kan het iedereen wel eens gebeuren. Ja. Maar in principe vind ik dat eigenlijk niet kunnen. Want je krijgt gewoon betaald van die organisatie. Ja. Dus Ja. je zit gewoon in dienst van, vind ik. Ja. En je kunt je dan niet, dan sta je knoer op achter de ton staat. Dat lukt toch niet. Dat heb je wel eens geprobeerd, is heel lastig. En dat zelfs je publiek beer brengen, dan ook Ja, weer. ja, Dan ook weer. dat ook nog steeds.
Dat ook nog steeds, dat vind ik goed. Nee, twee drinkers, het is elke buurt eigenlijk wel. Ja, kan met scherpe randjes even eraf te krijgen misschien. Ja, nou, ik heb een grapje en dan kun je er altijd een kopje bier brengen en dan nog dan ook terugkomen, dat soort dingen. Maar als je echt drijfveer hebt, dan doe ik dat ook niet. Dan lod ik bij een paar weg, zeg maar. Maar dat duurt ja, een beetje kind wel. Helemaal nuchter heb ik nog nooit Nee, gedaan. gewoon niet. En ik kreeg zoveel bier ook. Daarom ook met het rijden met zo'n chauffeur. Hè. Ja. We hebben dat wel eens in het begin even zelf. Hè. Maar je krijgt alleen op een bühne, als dat ik vind het af en toe ook belachelijk hoeveel dan heb ik gewoon echt de bühne af. Dan kijk ik achter op een bühne. Ja. Ja, Stond er dat gewoon is 17 glazen bier. Dat is wel even gevraagd, hè. En dan zonder van mij nog 16. Dat pak ik zelf ook wat. Ja, die blijven komen. En die denken dat je dat allemaal maar op. Ik drink nog geen 3 slokken. Nee. En is ze leeg. Ik ben door de verkeersorganisaties gevraagd. Dat merk ik wel. Ja, dat doet mij ook. zeker. Nee, maar ja, dat is vast wel op een zondag bijvoorbeeld. Dan gaan we eerst de optocht lopen en dan staan we op die opstalplaats. Ja. En dan heb ik wel een Jägermeister of 7 achter de rug op een gegeven moment. Maar goed, Kan er de mensen ook over. ja, weet je, dat hier de grond. Daar rijden we meer. Maar als jullie agenda zo aan het vullen is dat... Want hoe werkt het? Je groepsapp en dan komt je datum? Of, Nee. De Paul dit is echt van de planning, dus hij zorgt zover dat alle communicatie loopt ook via hem, zowel via mail als telefoon. En ja goed, het eerste ding moet heel jaar door eigenlijk mee bezig, want hier dat je 1 optreden vast hebt staan, ja, weet je, ben je beter als mij, dan heb ik onder, ja, maar dan gaan er al 3-4 mailtjes overheen voordat je niet bevestigd bent. Ja. Of als hij een optreden krijgt en ik noem maar wat roggel en ze kregen een half later iedereen binnen de Maastricht, ja, dan weet je dat het niet hier. Dus ik weet niet wat wieveel er wel niet aangenomen dit jaar. Er waren er ook tientallen die gewoon niet door kunnen gaan omdat je al wat tijd staan of omdat het gewoon qua reistijd niet giert. Dus, ja. 35, 40, maar dan zit je ook op ze komen ook echt door het jaar, hè. Ze komen voor braderieën, kermissen, bruiloften, verjaardagen. Maar dat doe je pertinent niet, toch? Nee, dat, hebben we lang, Nee. dat doen we lang niet. Nee. We hebben gezegd door het jaar niet. Het enige wat we nog wel eens hebben gedaan is een L. Zomercarnaval, Maar dat deed ook echt vast een avond. Ja. Dus dat Het hebben is we- ook echt de enige die we doen hebben. De rest... Ja, en de rest hebben we niet. Dat kun je ook gewoon mooi, anders doe je bij de ene wel en bij de andere nee, want je moet alle 4 weer kunnen. Ja. Dus we hebben allemaal, iedereen heeft wel wat. En ook Ja. privé dingen. Ja. Dus we hebben een heel harde lijn en dat maakt het plannen aanmerkelijk. We hebben er heel harde afspraken in gemaakt. Mm. En door binnen die kaders plan ik. Ja. En soms komen er wel eens dingen die net niet binnen de kaders, maar misschien wel leuk is. Maar dan doe ik even een app naar iedereen, maar die storen erin. Ja. En dan gaan we kijken van de meeste stemmen gelden. Ja, we hebben wel gewoon vaste angst en zullen te doen. Als dat, voor elk Nee, optreden nee. moet. We hebben gewoon afgesproken, we doen dus vastgelopen zondag, of we doen op vrijdag en zaterdag vanaf januari treden we op. Ja. En op zondag doen we het niet, alleen met de zondag van de dameszitting op Bossen. Op Bossen, ja. En de Ja, zondag en dan zijn we vast- toch aan de gang, dus dan, doen Ja, ja. we, dan komen er altijd wat meer bij. En ja, dat zijn eigenlijk een beetje de vaste kaders en ja, dat werd gewoon volgepland. Ja. En mocht er zo'n gigantisch schaafse bij komen dat je denkt, Ja. van, dit Ja. pas jij niet bij, Ja, maar... maar zoals we in Tilburg gewoon straks genoemd. Het was natuurlijk prachtig, want we hadden het LVK meegedaan. En Ja. dat is in Tilburg de Tros, hè, organiseren ze dat. Afro-Tros, Oh ja, ja. Ja, die komen op een gegeven moment op Lien. Er zat dan een presentator uit Limburg die deed dat samen met Lamme Frans, Ja, Rob Jans. Rob Jansen. Ja, daar hoor je wat Limburgse doorheen. Dus Ja. daar je Oost weer gepost. Ja, die bellen dan. Ja, eigenlijk past het niet. Nee, Want er stonden al wat dingen vast. dat is wel gaaf. Ja, maar Ja. dat is wel gaaf. Dus iedereen gepoord, ja, dat is wel gaaf, moeten we proberen. Dus dan ga je eigenlijk andere partijen bellen. Kunnen we weer een half uur later, kunnen we weer een kwartiertje eerder. Dan Ja, juist. halen we het net en met de camper naar Tilburg te crossen. Je hebt dat met Door taxi 2 reeds. nummertjes te doen. Ja. Deze is nu Deze is een oude camper, dan reden we gewoon de 80 toe. Als ze reeds gaat de 4 kilometer halen, dus we hebben echt wel winst geboekt. Ja. Dus ja, dat zijn wel de leuke dingen. Ja. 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 En wie kon jij nog nummers? Want je hebt natuurlijk gemaakt van een bestaand nummer een compleet arrangement en tekst. Weer een huurtje nummer en ding van, hey, dat is wat. Ja, we zijn eigenlijk een beetje begonnen met, sowieso zijn we begonnen met covers. Dat werkt voor ons ook vaak eigenlijk het beste, zeker in de beginjaren. Robbie huurt dek een plaat en dan zitten van, gewoon even een conclave met z'n tweeën, van wat vind jij ervan? En eerst natuurlijk arrangement technisch gewoon heel sterk. Ja. Ik meumig dan wat meer met de tekst. En dat is eigenlijk, zo zijn we eigenlijk een beetje begonnen met, oké, dat is een liedje wat bijvoorbeeld in Brabant heel goed gewerkt heeft in 2005, maar je heeft in Limburg niks gedaan.
En dat was toen eigenlijk compleet verslagen, een beetje bij ons. Dus hebben we dat gepakt, dus dat vind ik wel een leuk melodiekje. Ja. Kijk, Benny vond het trouwens ook een leuk melodiekje, heb ik begrepen. Maar dus, Dat is nooit. dat was toch, nee, dat was natuurlijk ook weer van hem zagen. Die groep het Valkens weer of weet ik het ook. Ja. Maar dat is dan een beetje de samenwerking die we hebben. Ja. Dat ligt dan meer bij Robbie en mij. Paulus Planning en Legis Centenmeester. Dat is eigenlijk een beetje de En we zitten in de basis niet met elkaar eens. Juist. Nee, oké. Dat begint het met. Dus als jij een idee van een nummer, gaat jij een nummer gehuurd? Hij zit achter aan de grond. Ja. En dan kreeg ik 2 weken daarna toch nog een tekst erop. Is dit al wat? En ik moet ook jullie zeggen, al die nummers, hoe dat het anders is gegaan, dat is ook eigenlijk allemaal niks geworden. Die Ja, nummers maar dat is ook die wel, even dat vind ik aangedragen. waardeloos. Nee, maar op zich is dat natuurlijk ook wat grappig, want je weet van tevoren nooit. Je kan je plaat schrijven en textueel denk je van, god, dat is toch wel... De aard zit je aan met elkaar en dan denk je van, dat giet het helemaal weer. En dan werkt helemaal niks. Nee. Van de andere kant, samen met het drinken, wat denk ik de meest bekende plaat is, maar in ieder geval met de meeste plays ook, zowel op YouTube als, ik bedoel, dat op Thaze eerst samen met het drinken en dan anderen zo, moet ik zo wel zeggen. Maar dat dacht ik met name van, en volgens mij was je dat ook, Robbie, toen dacht hij van, ja, maar... Leuk nummer, maar... Maar wij wat We drinken moeten wat. we moeten wat. Ja. Wij wat, ja, maar we moeten met hem 11:30 in de studie zijn. Ja, kunnen we niks. Nee. Want ik was eerst aan het schrijven. Kijk, het melodieke komt je 2013 van Jordi Swillers uit Sittard. Die heeft de Carnavas de Lovers pas Harmonie, als ik het goed zeg. Toen komen de jongens uit Beul, de Lawine Boys, die hebben zuipen gemaakt. Dan gaan we zuipen met... Dus ik was aan het schrijven. En ik vond dat het melodieke zo fantastisch. Dus ik denk, ja, dan moeten we weer tekst maken. Dan nog gewoon verzoepen met z'n allen, heel de tent uit zijn plaat. Dus ik wil die tekst erop bekijken. En Robbie zegt, ja, sorry, maar dat zoeken, dat... Ja, het zit hoogst op wat ik waardeer in een tekst, zeker met vastlust. Dat is korte de bocht allemaal. Ja, geen beerplezier. Nee, geen... Zoepen en kont en keuken, schieten, stront, daar hoor ik niet van. Nee, daar hoor je echt niet van. Ja, hoor ik wel van. Je zegt er een kuk en stront uit je hier. Maar we hebben de 90% van alle mensen die ons platen luisteren op internet, dat ze weg. Ja. Een klein beetje rekening mee houden is natuurlijk wel belangrijk. Ja. Maar in ieder geval, en toen komen we op een gegeven moment, we leggen dan de Noordelijk op. En toen komt de Noordelijk te liggen op samen. Dus dan komen we er samen in drinken. Alleen wat hij heel dik had, op het moment dat je dus een hele simpele tekst leest, dan denk je bij jezelf vaak, ja, ik kan er niks in. Zijn we doe ik met mij vanavond, met z'n tweeën vanavond, tegenaan vanavond, ja, waardeloos, ook helemaal niks. Ja, wij wat, brengt me uit. Ja. En nu ik maar wat figurant uit. En uiteindelijk sta je met 375 man in een bos uit te leggen wie die clip in elkaar wil gaan zetten. En op een bos voor week. Dan moet de straat afgezet weer. En ja, dan weet je niet wat dat over komt. Dus met heel veel liedjes die je van tevoren van denkt van... wat doet mij? Terwijl dat bijvoorbeeld een plaats was in Limburger Lijn, wat wel heel dat gedraaid wordt op L1. Wat natuurlijk niet eigenlijk 4 plaats is, maar dat denk ik wel een schoon van Slovenplaat. En dat duurt dan eigenlijk niet zo gek. Wel eigenlijk. En voor toen was dat prima, want dat hebben we de coronatitel gemaakt. Ja, als we dan een vaste Slovenplaat hadden, dan hebben we gewoon de plank mee schouwd. Dus zeker. Dit was prima voor toen, om dat toen te doen. Dus ik denk dat we er wel elke keer geslaagd zijn passend bij de moment van toen, om dat dan wat beter te maken. Ja. En toen kwam Albert Heijn, die komen toen van Zoutje samen met voor de actie van Albert Heijn, de spijltjesactie, Zoutje daar een plaat voor willen maken. We betalen dat helemaal, we hebben contact gelegd met Bart Stork en met Bas Kuitjes. Zoutje daarvoor openstaan. Ja, echt. We hebben net een plaat gemaakt al, maar ja, dat doen we zeker, want dat is een kans natuurlijk. En ja, met die 2 gasten, met Bart Storken en met Bas Kuijts, was het wel een kans. Zeker. Dus toen hebben we door Joop gezocht. En ook wel een beetje van, eigenlijk doen we dat niet in eigen plaat. Maar ja, loop maar eens doen. Ik wou goed schipstruis. Want we hebben altijd gezegd, LVK is niks voor ons. Dat gaan we niet doen. We doen covers maken. En toen kwam die plaat uit. Is dat voor Bas ook de reden geweest om te zeggen van, ik schreef een LVK-nummer verder? Dat nummer van Albert Heijn? Toen waren de contacten gelakt. Dat klikte wel meteen. En toen hebben ze hun gevraagd. En
Dus ook, eigenlijk, we willen wel doen, maar wel met elkaar. En laten we maar gewoon eens doen. Ja. En we zijn, dit is Best goed bevallen. Ja, dat is verrassend goed uitgepakt. Ja. Het is maar iedere keer de vraag. Ja. Dus het is zo moeilijk om een goede plaat te maken. En wie weer te ontvangen. En, je wordt wel een grote achterban. We hebben best wel een fanatieke achterban. Dat scheelt gewoon echt heel erg veel. Ja. Dus dat werkt dan wel mee. Ja. Maar zo is eigenlijk dat de link naar de eigen nummers gekomen, zeg maar. Ja. Klopt, ja. Ja, en het was eigenlijk een once in a lifetime adventure. Dit jaar heb ik gedacht, misschien doen we het nog eens. Nou, Bas is ook niet helemaal lekker privé. Dus toen kwam het direct, we dachten van, we hebben het, dat is eigenlijk alles wat we doen, hè. Ja. We doen één keer iets goed. We hebben toen zo'n clipopname gedaan, dat hebben we goed gedaan. We hebben een keer het Bos over Biergarten georganiseerd, voor dikke 1000 man. Dat doen we één keer, dat doen we goed. We zijn naar Maastricht geweest met 5 bussen, dat doen we één keer, gaan we ook niet nog eens doen. Het doolhof en Deens bij die Het doolhof. Ja, allemaal dat soort dingen doen we één keer en niet nog. En dus dit past je prima in de lijn. Dus laat je het elke keer weer voor wat doen we dus. Ja, godverdomme, gaan ze het hier een bier organiseren. Ja. Dus vond je eigenlijk een nummer? Ja, daar gaan we wel. We kunnen niet anders. Nee, dat denk ik ook niet. Want Bas is ook erheen geweest, Bas Kuiltjes, heb ik belangrijk gehad. En hij zei, zit altijd heel lang te denken over het idee, zeg maar. Dus je bent het grootste deel bezig met... Hebben jullie dat meegemaakt ook? Dat er al zo lang mee bezig was? Ja, want dat ging ook best wel over en weer. Want dan, dan hebben we een groepsapp aangemaakt met degene die dan over de muziek gewoon. Dus Stork en Kuiltjes en Visachtig de gek. En toen... Dan kun je met een idee aan. Als het gewoon niet past, kun je dan maar ook een beetje bij montage passen. Op het moment dat je een heel schoon plaats moet maken, misschien... Over sterrenstrollen en zo, dat... Nee, dat is helemaal niks voor ons, snap je? Dus dat was ook een beetje met Robin, dat zie je met de reden om niet aan LVK mee te doen. Punt 1, zo goed kunnen we helemaal niet schrijven. We passen veel beter bij die covers en we weten, denk ik, wat mensen wel willen huren qua melodielinkjes. Maar we zijn, denk ik, niet toch sterk genoeg om een LVK-plaat te maken. Ja. Als dan zo'n kans komt met Bas en met Bart Stork. Ja. Maar natuurlijk niet aan van B-loten gewoon. Maar wij willen dus gewoon veel prettiger bij dat bij cover gebeuren eigenlijk. Ja. En wat zijn nog wensen qua projecten of qua... Is er nog iets dat je zegt van non de Canaries, als we dat nog eens voor elkaar kunnen krijgen, dan... Eurovisie. Vond je Jorgels wel mij ook hier ja. Nou, we hebben natuurlijk ook wel... Hoe lang gaan we er nog door? We hebben eigenlijk alles wel een beetje gedaan. We hebben, wat ik net al zag, die grote podia, daar zijn we geweest. Dat is allemaal super ruig. En echt niet dat de klat erin komt, helemaal niet. Want in de 11 van de 11, de statie, daar kan ik geen genoeg van krijgen. Nee. Maar dan ga je wel nadenken, wat is er nu nog wat we niet hebben gedaan? Volgens mij is dat... 3 uur vooravond in Brabant. Ja, nee, dan hoeven we niet. Nee, Gulpen. Gulpen, daar zou nog wel eens heel wel een wievelbal op in Valksviert. Dat is van Slovisch Dordonlijk van Valkenburg, ja. Maar en we hebben natuurlijk ook, hoe lang ga je nu nog door? En wat gaan we dan doen? Ja. Hoe gaan we er dan uit? Nou ja, kijk, we hebben nu zo niet voornemens om te stoppen. Maar we gaan ook geen 10 jaar meer door. Nee. Dat hult je camper niet. Nee. Dus, en als de camper er maar uitscheidt, stoppen we weer. Dan is het klaar. Ja. Maar dan ga je wel denken, als we stoppen, hoe wil je dan eruit? Ja, dan is mijn wens wel, ik ben een muzikant, hart en nieren. Ik zit al 13 jaar met een kutbandje mee te zingen. Dan wil ik ook een keer live. Live concert. Dan wil ik ook, dan wil ik met een bandje bedoel ik een cd, hè? Maar dan wil ik ook op een marriage en dan met een live band orkest en dan een beetje vrienden van Amstel. En dan een papa als dirigent. Ja, zoiets. Ja, zeker. Ja, dat lijkt me wel leuk. Leeft ze dan nog? Ja, zalig dit dan. Dan moeten we gaan stoppen. Nee, een flauwkul. Ik kan het goed. Nee, maar zoiets, dat zou ik zelf wel... dat zou ik wel echt fantastisch leuk vinden om dat te doen. Dan,
Ja, met goede arrangementen, goede artiesten erbij. Ja. Aan een kabel over de nomerentje. Ja, Dat soort dingen. Dat is leuk. Dat soort dingen. Dat is Echt leuk. Afzuilen van de kerktoeren, ja, ik zie het gebeuren. Ja, nee, maar zoiets als... ik heb de eerste versie van de Rockstekkers dingen mee mogen doen. De opera, weet je dat weer? De legende. De legende, ja. En als hij doorkijkt wat er allemaal gebeurd is... Ja, fantastisch. Je kunt gekke dingen doen, hè? Ja. Dus Dat is echt mega. dat moeten we dan overtreffen, denk ik. En dat lijkt me echt fantastisch. Dan wil ik, als we er een minuut scheiden, dan gaan we ook... Maar je wou weer een rondje Go langs je nou, sponsors Met de allemaal. been. Maar je wou weer een rondje langs je sponsors allemaal, denk ik. Nee, we verkopen de camper. Ik heb een zoer ook een touw kopen. Ja, leggen er stickers in en zo, dus het moet er gewoon bij, ja. Maar als eens uw dek optreedt op een jaar, hè, weet je dan, want je weet als artiest, denk ik, jullie met name gevraagd om dezelfde nummers heel te zingen. Zo'n 100 minuten dat jullie weer toppers altijd zeggen. Ik weet niet, zeg je op een gegeven moment meug of blijft het wel leuk elke keer? Dat je dat shoedek doodje op zo'n dag? Ja, ik heb Op een dag is het af en toe wel veel. Maar ik denk dat iedere artiest die nummers moet zingen. Als je Django Wagner boekt, dan moet hij ook zijn nummers zingen. Alleen dit doet er geen 5 op een dag misschien, en doet er misschien met 2. Ja, dan krijg je 400 Ja, uur je voor. kunt- Nee, maar ik bedoel, het is hetzelfde als het wij gevraagd werden. En wij blijven een beetje meer in de buurt. Ja, met Sludgeoog hier moet totaal nergens op het moment dat je schiet. Wij zitten nu in totaal hebben we een ik noem even wat, een 25 platen. Ja, nou dan doe je er altijd door standaard doe je die 8. Nou, dan heb je natuurlijk wel een switch in zitten van bijvoorbeeld ik stond ergens met eens P&O Bewichter, nou dan moet je sowieso Jacqueline doen. Ja. Maar het stond nergens op slot om te gaan zeggen van wij wat, we pakken nu 8 totaal andere nummers en samen in het drinken domineert. Nee. Dat past niet. Vaak boeken ze juist voor die platen die ze kennen. Dus dat is wat de mensen willen horen. Ja. Als deze ook in Broelhof stoort, je draait je neer de hits, dan denk je zo, wat sto je te doen? Ja. Dus dat kan je niet langer uit. En natuurlijk is dat wel als je tegen elkaar zegt in de camper, nou, dat was misschien wel ongeveer hetzelfde optreden als net. Hè. Ja, je is Ctrl-C, Ctrl-V Weet dat en het doe. dit leuk is, maar en dat is gewoon een luxe probleem denk ik ook. En sommige dingen winnen gewoon echt. Het is geen Ctrl-C, Ctrl-V. Dat is het niet. Want je begint, hoe starten we mee? Dat is de vraag. Ja. Want dat wil Daniel weten. Ja. Hoe begin je mee? Nou, dat is eigenlijk wel altijd een beetje hetzelfde. Dit verandert wel per jaar, want dan hebben we dit jaar doen we weer een hele andere. En soms dan, we hebben ook een paar intro's. En als het een groot podium is en de zaallijntjes, doen we dat. Maar proberen wel altijd te kijken, oké, wat voor een zaal is het? En dan past er een bepaald openingsnummer. Ja, En meestal is dat gedurende het seizoen is dat wel dezelfde plaat. Maar het heeft echt te maken met welke plaat doet dit jaar Doet het beste. Ja. En hoe past die in het programma? Ja. En wie pas je door de rest van het programma omheen? Want die openingsplaat is dus, die staat al vast. Dat weet Daniel, dat zet je hem in. En dan is het echt afhankelijk wat er gebeurt. Ja. Voor me ik kies de nummers uit, ik doe de volgorde. Ja. Dan is het echt afhankelijk wat gebeurt er op dat moment voor me naast. Ja. En wie moeten we er op dat moment op inspelen. Ja, juist, ja. Want wij komen denk op plaats en dan zie je dingen gebeuren dan in de zaal, bijvoorbeeld op een nummer. Of ze stonden met 5 man voor te kijken, dit nummer. Ja. En dan denk je, dat nummer is een bul aan. Maar door is het dan helemaal op. Ja. Dan moet je er wat mee. Wat zei je dat giet? Dat is van John Tana. Dat begin ik gewoon. Dat hebben we trouwens wel een keer gehad. Wat was dat nog alweer? Ja, dat was niet Ja, zo. dat Oh, klopt. wat was dat nou? Die Wichter, Die Wichtertjes, die zag je daar. Wat vroegen die aan? in mijn zangen. Ja, die vroegen de plaat af en heel in mijn zak. Ja, die hebben eruit gezoten. Ik weet het niet meer. Ik weet het niet meer. Dus dan proberen ze toch, en zo krijg je toch wel wat variatie in het programma. Ja. Maar ik zou leeg als nu zeg dat ik elke keer voor het podium sta en denk, nou hebben we er zin in. Ik moet ook wel eens dekker en dat is dan even de knoppen en dan zet je dan hem. Ja. En dan zie je in de gang en dan heb ik er wel altijd wel lol aan. Ja. Dus echt, ik denk dat de optredens die ik dan denk, oh, als dit maar over, die zijn echt op één hand te tellen. Ja, gelukkig. Per dag. Nee, maar dat is hoe dik zijn we niet Nee, ergens dat is waar. geweest. Ja, dan Dat kom is je waar. binnen en dan kijk je in de zaal. Ja, dat is echt serieus. Oh, dit weer zo. Weet je nog dat we
rust naar een Ohe en Laak moesten. Ja, we waren ook 6 man. Er stonden 6 man binnen. Hoe dat was weer vanzelf mee? Ja. En er stond wel een tweede nummer en dan stonden we zelf in een Polonaise te lopen. En via dat wij klaar zijn, is de zaal redelijk, want dat kost al pas, maar die moet je als passie hebben. En we kosten niet anders. Nee. Ja, dan kom maar even goed. Ja, maar even wat leuk gemaakt weer. Ja, zeker. Ja. Ja. Dat is wat ik een keer zag, hè. De Fatima zong door 12 man en 2 stondtoffels inderdaad. Ja. Ja, oké, prima. Wij gemaakt schrijven voor de fiche van met die mensen. Die mensen, ja, die hoeven eerst moeten betalen. Maar later was het toch een kosteloos festival geworden. Ja. Want ja, wie de livestream benomen mee, met alle Ja. Limburgse artiesten. Ik weet niet in opboksen dan. Maar toch was het een regenavondje. Dus, Ja, dat is ook Ja. zo. Ja. We hebben toen stonden net een jaar of zo. En toen was het een café de Hamer. Nee, Oudjes oventje. Dit was 10 op 11 november. Dat was een zondagavondje. Oudjes oventje. Ja. En wij moesten optreden. Nou, we moesten volgens mij 11 uur of zo. 11 uur. moesten Dat Ja. was zin. En dat was nog met Joost, hè? Ja. De Runnenberg. En dan zag de leraars komen. En toen zag ik van, ja, moeten jullie eigenlijk... Ja, Het is toch niet zo druk? Ja, dus willen jullie eigenlijk wel optreden? We vroegen toen ongeveer 50 euro geloof ik. Of zo, 25 euro. We treden op. Ja. Tje Keijers zo aan de bar, hè? En Frank en Annemiek verliezen op bar. De rest van de nevens. Ja. En we hangen hadden voor volgezongen met de zijzon. En gezopen. Ja. Toen was je wel aangeschoten. Bij Ja. Oh, niet met de camp. Nee. Dat was ook leuk. Ja. Maar dat is ook niet, want ik heb in een andere podcast gehoord van, en is dat leuker met een groot plein en met een klein caféke. Ja. Dat kan je van tevoren nooit zeggen. Nee, We hebben een keer in Venlo gestaan en gingen dat de tent van vuur uit helemaal op een kop. En natuurlijk is dat gaaf als je, net zoals op het Vrijthof, van vuur tot achter iedereen een liedje mee ziet zingen. Ja. En de huurt zingen en je kwagen en sjaals. Maar ook een keer in een voetbalkantine met bracht inderdaad. Dan zijn we met 10 man en dus die kieken niet aan van kon je godsnaam doen. En uiteindelijk zie je er met een kruk in de lucht. Ja. Dat is het wel gaaf. Dat je dat Wat zijn dit bij ons? De naakste pop op het veld. Naakse pop, ja, inderdaad. Ik ben zo'n live poker, je alles zeggen nu. Ja, dat is TikTok, man. Dat is wat TikTok, Chinees. En een gemuntje met de prins, met de mars, het fluitje. Toen was we daar ook. Ja, maar de Dat zaal, was- de als je zaal- ooit beginnen, je loopt zo binnen. Ja, een gaaiers. Maar dat ziet er dan uit, dat tegen Het heeft niks met gemuntjes te maken. Dat waren witte moren met witte tafels en een witte vloer en met witte lampen. Ja. En dan moet je erop, echt, dat is ook erger als een kantine, nog erger als een Ja. kantine. En ik wat gewoon niet te doen zeg, waarom die halve garen allemaal. Ja. Klinkt als mijn hoeskamer met een witte tafel. Maar Dat is nog erger als dit zeg maar. nooit. Ja. Dat is een biljart, hè. Dat weet je niet. Dat is een biljart. Is het eigenlijk een Dat biljart? is helemaal, ja. Oh, dan gaat je spullen wel, joh. Ja, maar ja, dat geeft hem. Ja, Maar goed, we houden er inderdaad. En dan kon je daar binnen en denk je, joh, maar ja, wat gaan we niet eigenlijk doen? Ja. En dan heb je dan een podium gestaan dat 20 centimeter hoog. Dus, maar goed, dus dan begin je door en dan begin je Ries Platen zingen. En één keer gewoon die 12 man, nee dat is trouwens niet over, 50 dingen. Die beginnen gewoon aan te lopen. Ja. U doet niks eigenlijk. En dan was er een benen een fluitje en een vloer iedere keer. En dan moesten ze draaien. Draaien ze Dus, hem. bleef aan het fluiten. Dus ja, toen haaide er maar. En dus ja, een half uur lang heeft hij alleen maar liggen te fluiten. En wij doen het dubbel. We kosten geen noot meer zingen. We horen alleen maar wat lachen. Maar dat was wel een leuk optreden achteraf. Ja. En hoe is eigenlijk het moment gekomen, want jullie zijn eigenlijk begonnen hè, voor die hoekse nummertjes maken tot hoe was het moment dat je denkt, dit wordt heel serieus zeg maar. Was er dan een jaar dat zich heel veel gingen vragen of hoe lang was je er toen mee bezig? Nou, 2017, nou samen wij aan het drinken. Als ik het in de planning terugkijk, Ja. zijn door de aanvragen drastisch gestegen. Maar nooit met mij en die veel figurant die het ook weer opgeleverd. Ja, Ja, alleen begon te bellen van, wie kan dat dan? Ja. Toen weet ik dat Ronald Green zult een keer een uitzending van L1 ook met een interview en die kreeg ook de vraag van, wat is dat al, Boswijk? Want wij noemen natuurlijk op bij Ronald. Ja. Dat is een jongen van Boswijk en ja, maar dat is wel zo druk, omdat mensen van Boswijk, die zijn namelijk heel close met elkaar. Halve 40 dan. Dus toen begon ze natuurlijk wel een beetje te rollen van, hey, wat is dat? En Ja. Tom Doesborg die presenteerde het programma en
ja, wat is dat dan en wat is moerpotage? En Ja. zodoende werd ik ook uitgenodigd om dat liedje dan in de studio te komen zingen. Ja, ja. Dus ik denk dat dat eigenlijk wel de Het Limburger breed heeft gemaakt. Ja, dat denk ik Ja, wel. Ja, ja. Want Nooit Meer Is Mij werd nog steeds best wel aangevoerd. Terwijl we zelf denken, ja, die plaat kennen we nog van het wel. Maar Ja. toch komen we nog op plaatsen waar dat ze zeggen, doen jullie ook Nooit Meer Is Mij? Ja. Ja, ja. En maar en dat weet je, zijn- het is ook gek hoe dat werkt. Jan. In Bijls bijvoorbeeld hebben we 1 jaar, die hebben eens een keer opgepikt ergens. Loos. Ja, ik weet niet. Ja, die Mosweg. hebben Ja. Ja, maar dan... Maar- Die maar- hadden nog zo 10 keer in En Bijls. Jordan Noors stond gewoon echt, en Ja. zo werkt het dan, hè. Ze staan gewoon 10 keer in Bijls. Ja. Dat is echt En goed, ook ongelooflijk. nog Genk en we veel helemaal. Genk, Rotem, alles, we zijn overal geweest. Ja, Brugge, vorige week nog zag ik net. Ja, maar ja, en we hebben natuurlijk ook wel een aantal, we hebben ook wel factoren gehad wat gewoon bijgedragen aan bekendheid. Ja. En dat begon met mijn eigen prinsenschap. Nou, dan heb je sowieso, hem kennen ze, kosten heel veel mensen in Wiert. Mij kosten sowieso ook al heel veel mensen in Wiert. Ja. Dat helpt aan mij. Dan werd jij nog stadsprins. Dat werkt natuurlijk ook. En dan allemaal die dingen bijeen. En, en ik denk ook dat we bewust sommige dingen gewoon slim hebben aangepakt. Ja, we hebben best wel geïnvesteerd in... en bewuste keuzes gemaakt om bijvoorbeeld zo snel mogelijk niet te veel meer in Wiert te zitten, maar ook boetewiert op te treden. Ja. En door ook in de kieker te spullen. En bewuste keuzes gemaakt om leuke clipjes te maken. Ja. Want wij zijn er dingen in Wiert toch wel een beetje mee begonnen, denk ik. Harry deed het nooit, en Ronald Karim deed het. Het was ook in de tijd dat dat nog niet echt gedaan werd. Nee. Ik denk dat bij Marathon werd er dan natuurlijk wel budget voor vrijgemaakt voor het wel te doen. Want ik ken nog de clipjes van Jeff Dieder, Frans Teunens. En soms werden er opnames gemaakt bij een radiostation en dat werd dan geboekt als dat is dan de clip. Maar ik vond het met name belangrijk dat YouTube vooral kwam op. Toen weet je toen nog wel wat dvd'tjes gebeurd links en rechts. En ik dacht gewoon als hij er wat humor in brengt, weet je, zeg met Dumb and Dumber-achtige humor. Ja. En dan gewoon die jong dat leuk vinden. Nou, dan gewoon een beetje een thema of een scriptje schrijven. En dan heb je een ijsautomaat voorbij, bij de Jaco. Dan werd jij boete gestaan van de moer, allemaal neer en bla bla. Boven de Donald Duck, kijk allemaal die. Het zijn maar heel kleine grapjes misschien, maar zo door kreeg je al een verhaaltje. Ja. En dan ga je de clipje wel afkijken. Ja. En het voordeel is ook bij die clips, hè. De eerste clips maakten we 10 jaar geleden, zeg maar. Toen waren die jong die dat keken, die waren toen een jaar of 6, 7, 8. Ja. Die zijn nu 18. Ja. Maar die clips werden nu weer door die jong van 7, 8, 19 jaar bekeken. Hè. Ja. Als het die moerreportage... Ja, ik fans, hè. Dat loopt wel door. En dat is... Door die clipjes bestaan werd heel jaar door. Ja. En als jij een plaat maakt en je doet geen clip, want we hebben niet overal een clip bij. Je merkt gewoon dat hij dan, kijk, dan werd je geloesterd op Facebook, dan breng je nu uit en dan denkt je iedereen, nieuwsgierig even luisteren. Ja. En dan gaat ze weg. Dan werd ze niet meer naar hem gekeken. Maar door een clip te maken, die jong, die Wichter, die draaien, dat denk ik helemaal griest. Die ouders werden helemaal perswild van die clips. Hoeveel filmpjes dat wij kregen. Van kijk eens, de Van Os voor de tv. Zitten we te dansen dan? Ik werd nog steeds serieus worden door Wichter, van die net kunnen lopen. Werd nog steeds bij de bakker aangekeken, stond met zulke ogen aan te kijken. Mama, is dit van de ijsmachine? De ijsmachine. Dat is echt ongelooflijk, nog steeds. Ja. En die jongens zijn al 18 nu. Ik was gisteren bij mensen en daar kon ik kom dat ik kwam gisteren bij mensen. Ik heb een foto gemaakt, die heb ik niet laten zien. Daar ga ik het hoes van verkopen. En dan zijn er jongtoes, die hebben bij de Action of zo, hebben die een ezel gehaald, zo'n klein ezeltje, met een heel klein dingetje erin te zetten. En dan moest ik mijn handtekening opzetten. Lijkt ze montage. Ja, zeg gewoon. En wat zei je? En dat zet ik dan op de sloopkamer hier. En de jongens prijs werd je nog, hè? Nee, maar dat is ook een grappig dat dan die jong die zin, weet ik, van de jongen zelf. Dus die platen die we toen maakten, waren die kleintjes geboren. Ja, en we hebben ook wel, wat het geluk van ons was,
En nu is het werd alleen maar, op 15 jaar 10 is echt veel veranderd. Ja, ja. Dit soort, nu met iMovie, dat was 15 jaar geleden was het echt wezenlijk angst dan het nu is. En wij kosten toen al, veel kost toen veel zelf, maar ik kost het wel. Ja. Wij kosten toen zelf al video's schieten en zelf editen. Juist, ja. Dus wij hadden er weinig kosten aan. Dus wij kosten het ook zelf doen. Ja. En ik denk dat wel heel veel bijgedragen aan. Ja, clips als beleving, hè, als biertje, dat duurt altijd goed. Nee, Als je wat humor in kunt absoluut. brengen, inderdaad. En net zoals dat bijvoorbeeld melodiekjes tussen coveren of je had weer dat wil nemen, is zo'n clip als Doe met mij. Vroeger als ik vroeger naar school ging, had je MTV en dan komt die Offspring door met Why Don't You Get a Job. En dan had je die band en iedereen sloot achter die band aan van al die mensen. En toen dacht ik van, dat is wel heel leuk met Doe met mij, want dat is precies wat hij wil bereiken met Doe met mij. Dan kort maar in een eigen packs en Doe met mij. Ja. Dus aan de hand van die clip hebben we gekeken van, nou wie wil dat ook kennen het gewoon eigenlijk. Je had alles. Alles. One Step Beyond, Blue at the Cold, die hebben gewoon echt letterlijk 1 op 1 gekopieerd van Madness, die clip. Ja. Want hoe zijn jullie op het idee gekomen? Want je hebt pas met Elle Frans ook een nummer samen gedaan. Hoe is dat idee ontstaan? Want dat vond ik een fantastische clip. Want de clip begint hier als groen en dan verwekt je camera en hier alleen maar aan het zingen. Ja, ik vond het fantastisch verzonnen. Ja, wij dus inderdaad gewoon totaal. Dus de camera. Nou ja, dat moet ik ook heel eerlijk in zijn. Op een gegeven moment komt zo'n compliment erop trouwens. Van de pinguïn, eigenlijk veel te steken. Nee, op een gegeven moment heb je een tijd, je moet je plaat maken, dus hij heeft plaat geschreven en die erop gewoon helemaal gelijk in. Hij had die plaat een paar keer geluisterd, zijn tekst bekeken en zei, ja nee, ik kan er helemaal niks mee. Ik vind het toen helemaal niks. Nee. En we hebben in het verleden wel eens, wat ik straks ook wel eens gehad van, ja, we vullen niet, maar we moeten iets uitbrengen, maar deze zag gewoon pertinent van, loesters, veel no-go, gewoon niet doen. Nou goed, plaat je aan de kant. Dat geeft je ook niks. Dat geeft je. Nee. En toen komt hij met het idee, aan de hand van het liedje van de mannen van Mosterd naar de maaltijd, uit die plaat geloesterd. En toen zit er van, ja, dit is wel eigenlijk een hele leuke plaat. En toen zag ik inderdaad van, ja, oké, leuke plaat. Ik moest natuurlijk ook zeggen dat ik geen bul aan een mega plaat. Maar toen kwam hij met het idee, en dat vond ik echt wel meteen raak. Toen kwam hij met het idee, geloesterd, dit is wel echt een Elle Frans plaat. Ja, ja. Zullen we dat niet met Elle Frans samen doen? Ja. En toen eigenlijk al meteen zoiets van, ja, dat is inderdaad gewoon by far een veel beter idee. Dat is veel meer carnavalesk. En als die jongens mij willen doen, zag ik, dan moeten we daar ook zeker aan mij werken. Want ja, wij doen niks samen met immers. Het past je wel perfect, zeg maar. Dat is echt heel leuk. Alleen dan kon je in de crew gaan en ik zeg ook tegen die man, ja, moet ik jezelf gaan editen of moet ik dan extern weer eens vragen of dat? Budget. Bij ons, we hebben het eerst bij ons afgesproken. Eerst, ja. Vergaderen. Wat gaan we eigenlijk doen? Ja, we zien het wel. Ja, het was inderdaad, er moet wel een clip in, inderdaad. Ja. Maar dit was ook eens zo'n nummer van, ja, we moeten wel iets doen. Want we lopen dit er maar gewoon doen. En, ja, prima. En dan is die gimmick, dan maakt het ook niks uit. Want het is al bijzonder dat we samen wat doen. Dus eigenlijk kan het niet mislukken. Dat is gewoon prima. Ja. En toen bij ons, wat gaan we dan doen voor club? Ja, en hierover, en alleen maar stomme zever natuurlijk, ja. En toen, en iedere keer ertussendoor, bij elke zin die er gezegd werd, dat geeft zich niks. Dat geeft zich niks. Dus ik zei, weet je wat we doen? We maken gewoon, we doen de openingsscène, dat iedereen klaar gaat staan. En dan is het zwaar beeldje. Ja, toen kwam het idee. Ja, ik zei, wij wat, oké, dan kon ik er toch nog wel een keer aan zetten. Ja. En dan maak ik er wel wat van. En, want volgens mij hebben we een uurtje zijn we bij de tram geweest. Juist. In 5 minuten hebben we het erop staan. 5 minuten hebben we dat erop staan en de rest hebben we nog 4 minuten gedaan. Iedereen ging zijn eigen weg weer. Ja. Maar dan had je wel wat materiaal. En toen dacht ik van, ja, oké, dan hebben we in ieder geval de tekst. Want dat zien we ook bij heel veel clips, dat er altijd standaard tekst in zit. Ja. Of het nu verstaanbaar is of niet. Er zit iedere keer tekst bij. Juist, ja. En dat werkt ook echt. Ja. En dan, maar eerst van een ander nummer er nog aan doen. Oh, dit is een heel lang. Dat geeft je niks. Toen in die 5 minuten zijn eigenlijk allemaal dit soort ideetjes gewoon gekomen. Ja. En dit is het materiaal. Op een telefoon was dat eigenlijk geschoten, ik weet het dan niet meer. Hou doen we een klant bij de tram. Ja, ik zeg, wij wat, misschien is nou gewoon een 4K en 60 frames per seconde. Ik zeg, dat is wat ik wil hebben. Ik zeg, dan kijk ik wel.
En dan merk je toch tijdens het editen. En uiteindelijk gebeurt er in die clip. Ik kan niks. Nee, Maar wie veel mensen is aanspraak met die clip? Ja. Terwijl je een paar jaar terug en clips, dan moet je 3000 euro tegenaan. Mega geëdit, je raakt het spullen. Het kan niet meer zo. Maar het leuke is van die plaat, want het is wel onverwachts succesvol geworden. Ja. Je hebt meer gedaan dan gedacht, zei. En de Prins van Bossen, daar fiets ik dan met mij. En de hele groep, die ken ik, daar werd ik helemaal gek van. Op alles nog steeds, dat geeft je niks. Maar van de vorige Mondjesfiets, toen was ik even naar het eten, ging ik een rondje wandelen in Toes. Ik liep bij Bossen bij ons achter. En ik liep, er was een meisje, een paar meisjes van een jaar of 10, denk ik, een klein fietsje. Ik kom voorbij fietsen. Oh, een meisje fietsen, een ander meisje zoet er achterop, of zo'n vleksje achterop bij wel. Hey, je bent ook van Boerenplantage? Ik zeg, ja, dat klopt. Dat geeft je Dat niks. geeft je niks. En ik fiets je door. Ja, dat is humor, hè? Dat is humor. En dat stuk dat Frans dat verkeerde nummer begint te zingen in zijn tijd. Ja, Was dat ja. ook jullie idee? Want dat vond ik ook heel schoon verzonnen. Ja, dat is top, hè. Ja, en wij hebben dat hebben we verzonnen. Alleen later, hier zegt dat dus ook, want dat zit je ook in Digge Mich, hè? Ja. Hou je echt nog van mij? Ja. Dus ja, jammer. Jammer, ja. Mosterd na de maaltijd. Het was voor mij wel, ik vind dat je de eerdere nummer een compleet ander arrangement, tenminste de nummers die ik ken. Ja. Volgens mij ken ik ze allemaal. En dit leek het meest op het origineel, voor mij gevoel. Maar dan kun je ook net, het origineel is, de geeft niks. Ja. En dit was, de geeft zich niks. Ja. Het zit je ook allemaal heel dichtbij. Ja, juist, ja. En sommige dingen, laat gewoon. Ja, Maar nee, dat is zie- wat ik zeg, het is ook een beetje, we moeten wat. Ja. En eigenlijk was het ook zoiets, gewoon voor de gekkie, ja, laat Ja, ja. gewoon uitbrengen. We hebben ook nooit zo, we hebben veel zin. Nog nooit zo snel een clip opgenomen. We hebben er nooit zo snel vergaderd over de inhoud van de tekst. Die is er nooit zo snel klaar geweest. Nee. En we hebben ook nog nooit zo snel ingezongen bij Ronald Moenen. Ja. En de tekst trouwens, want dat was wel het leuke van dit nummer. Daar heb ik eigenlijk elke keer met een optreden zelf, die ik dan voor het optreden, de personaliseren, compleet zeg wel, maar. Ja, dat is wel leuk. Dus Ja. dat was wel leuk aan Ja. het hele gebeuren. Ja, chic. Ja. Maar het gelijk, we hebben weinig veranderd. Excuses. Ja, leuk. Heb je nog dat samen kunnen zingen ook? Of zingen jullie hem... de Frans kun je wel steken nemen gaan, toch? Of is dat dan... Komen ze wel steken. Ik heb het Eén één keer. keer samen gedaan, volgens mij. Nee, weer, één keer. Nee, de Bosel. Oh nee, Bosel niet. Nee, weer, ja. Nee, weer op zaterdag. Ja, leuk. En nu gooi je vanaf de oude van de 11 tot en met Vastelovens gooi je natuurlijk heel intens met elkaar om. Je ziet elkaar waarschijnlijk meer als het toesvond, onder andere wat dat betreft. Wie is het boete de Vastelovens? Zie je dan even goed dat je samen op stap gooit of samen gooit of is het dan echt Vastelovens voorbij en hoe je even... Ik vind het met name prettig dat het gewoon niet zo gedwongen is. Kijk, soms gooi je bij elkaar over de vloer en soms zie je elkaar weer weken neer. Ja. Ik denk dat ook de kracht is van het hele verhaal om te zeggen van we pakken de 11 van de 11 en die 6 weken in de Vastelovens. Dat is al zo intens. Ja, Als je juist, heel ja. veel door moet op thuis zien en moet optreden. Ik denk dat je binnen de kortste keer naar de herrie bent. Ja. Maar dat is natuurlijk wel. Er zijn ook dagen bij je in de camper dat je... Ja, dan heb ik het wel gezegd zo gerand. Ja. Heel wel, joh. En dan ben je nog met toes in een dag. Ja, dat zet ik me niet ook thuis voor rechts. Ik heb een paar. Iedereen het ene joker, maar ik weet niet... Jij tot 30. Ja. Ik druk die mee, hè. Maar ik moet wel zeggen, we komen wel veel meer met deze dan 15 jaar geleden. We Want doen dan- ook wat dingetjes samen, hè. Ja? Gewoon een weekendje weg. Oh ja. Ja, maar even dat is waar. zo'n gekheid. We hebben 15 jaar geleden we hebben een groepsapp. Ja. En dat was een radiostilte. Ja. Nog vastlopen. Ja. Want ging de uit, de app, en dat begon dan zo rond oktober weer een beetje te leven. Ja. Maar nu gaat het eigenlijk... Ja, schijt maar uit. Nee. Als ik af en toe terugkom, Maar. na het werk op mijn telefoontje, dan heb ik goed 400. 256 mensen apps. Maar. Dus, en dat is, wij zien elkaar eigenlijk wel hier, we spreken bijna elke week af met elkaar. Ja, dat is zo. Dus ja,
Nee, ja, het is in de eerste 10 jaar, in de eerste 5 tot 10 jaar waren het wel echt twee. Paul en ik waren goede vrienden, jullie waren goede vrienden. Ja. Toen waren dat twee gescheiden werelden. Maar, Ja, juist, maar ja. tegenwoordig is het wel... wij voetballen, jij voetbalt er nu niet meer, maar tot vorig jaar ook bij mij in het team gevoetbald. Oké. Daniel en Davy voetballen bij mij in het team. Ja. Dat zijn, Davy is weer een hele goede kameraad. Ja, dus dat heeft allemaal linkjes met elkaar. Ja. En Ja. we zien elkaar eigenlijk door het jaar zien wij ook gewoon kameraden. Ja, juist. Ja. Gewoeren eigenlijk. Ja, geworen, ja. Maar het is niet zo dat het wil gedwongen zo, dat je iets probeert te ongrooien of zo. Dat is gewoon weer dat het komt en Ja, ja. dat is ook gezellig. Het is Ja. echt maar dat ik denk echt een vriendengroep tegenwoordig. Met de hemelvastdag. Ja, Vorige week hemelvastdag. Dan gooi je goed ook op de app van kom gewoon Ja. even van de brood schuren en degene daar met die geeft mij. Ja, toen is ook een examen inderdaad. En dan komt die vraag ook iets van, wie is dat boete vast om Jum? Ja. En- Ja, maar zie je eigenlijk met 4 man gewoon, dan houden we er nog 2 jaar af en dan zul je met z'n tweeën. Hallo. En later stond een gelijn op de weg van Hoes gegaan. Ja, dat gooi je. Dus Nog een tikje, maar een maar tikje echt een steunen luk- trouwens. Ja, een tikje, ja. Ja, dus. Jij wou nog wat vragen? Nou, ik vind het heel... Of ik het volgende heb. Ja, jij mag je wel volgens. Ik vind het gewoon door. Waar is nu het gemaakt ook ongetwijfeld bloepers met? Misschien meer als ik leven is. Daar kan we niet over. We hebben- Op een bühne bedoel je? Of gewoon Op een bühne of... Ja, tuurlijk. Nou, wat wel. Ja, wat Ja, ik heb al een paar. Oh, ik weet er van de ook al een derde. Ja. Ja, Paul, kom. Ja, iedereen heeft zijn rol. Jij hebt ook een rol. Ja, joh. We hebben bospop. Nee, bij de dingen, bij de Boswiel. Hedge op Suk. Hij is op stukje bij de bos. Ja, allemaal vind ik ook een vette kanonnen. Je moet wel zeggen wie ze mee gaan gehoven, hè? Ja, dat boven nog verkeerd aan. Ja, dat is Dus ze vinden Ik denk dat ik weet hoe dat heel gaat. ja, dat gebeurt hem dan, hè. Want ik heb ook een foto, die stond op OMR. En toen staat er voor een confetti-kanon. En voor een confetti-kanon schiet hem en zijn heel mensen in het publiek. En toen hebben we een keer... Door de bühne gezakt in het tier en Oh, zo. we zijn een keer op Fatima zijn we door de bühne gezakt. In Nigel had je en erbij stond, hè? Dat je door die planken gegooid met die zon natuurlijk genegeld. Wat weet je meer? Oh, en weet je nog wie dat toen de kerel neven was van de bühne afviel? Een Remunje of zo, Ja. hoe was dat? Tungeler, boksbal en tungel. Nee. Was toch al? Ja. Het Tungelgooi, het was het Groot Prinsentref. Oh, dat. Dus Bij de ijzer, dat was een bühne die was schof om 1,5 meter hoog. En viel neven de gardien wilde van de bühne af. Kijk, een van de rot of zo. God, met Ja, ja, de ik denk, presentator, dat was hartstikke gezellig. God, ik denk, deze doe het. Ja. Zalig. En wat vind jij van de presentator in die wiert dan eigenlijk? Nee. We zijn live. Ja, zit live. Ik heb er een knip. Ik kan het wel weten. Goed in de buurt vond ik wel een van de achteraf grappigste dingen. Kijk, je reed in de camper en we waren volgens mij op Loor geweest. We moesten nog, weet ik het wat, we zitten op A2. En op een gegeven moment marechaussee, we moesten ervan. Dus toen begon ze wel te tellen van hebben we wel nu gemannen. Dat ding zit niet één te veel, wij want dan heb je al een probleem. Dus Hier, de vuur niet eens open. ja, Kun je ook wel eens vuur. ja. En dan schijnt de chauffeur niet. Schietstol. Weet je wel. Dus de mensen kunnen binnen. Dan begin je op een gegeven moment, die mensen eerst de cupjes tellen. En op een gegeven moment zit jij hebt geen gordel om, jij hebt geen gordel om, jij hebt geen gordel om. Ja, dat ding is het nu de Ja, je zit vier. geen gordels in, man. Gordels in. Alleen vuur, dus alleen vuur moesten de gordelen. Dus oké, nou, hij had nog gekeken, dat klopt allemaal. Maar waarom werden we dan eigenlijk aan de kant gezeten? Ja, jullie rijden zonder verlichting. Ja, dat kan niet. Dat bestiert niet, dat we zongen, dat kan gewoon echt helemaal niet. Wat hebben we nog gedaan? Bij een Loor, wij net allemaal nou stickers gekregen. En aan die jongen gegeven. Die jongen allemaal stickers op je lampen van de kamer geplakt. Ja, we hebben geluk gehad, maar met een vrachtwagen, daar reed je zo'n kartonnen doos, hè. Daar reed je een knoes door de geer, hè. Wij hadden helemaal in de gaten. We zongen verlichting op een snelweg met een frikkedel. Oh man, zo'n plakkaat stickers ervan. Nou, we komen echt goed met de weg hier. Dus daarvan halen we op laat gekomen, de mensen vergiftig. Oh. Maar goed, dat maak je met. Ja, Dat juist, is ja. wel leuk achteraf. Als het niet fout gaat, is het leuke verhaal. Ja. En kun je dan nu eens zeggen, Paul, van ik ben zelf politie, dus het is allemaal goed. Nou, dit was toevallig Koninklijke Marchaussee. Die heb ik proberen te overtuigen, maar ik ga natuurlijk ook al wat flesjes bier op, dus denk ik bewust. Ik wou een beetje op achtergrond. Maar dit was eerst inderdaad over de gordels. En Ja. als er geen gordel in zit, Hoef je maar hoeven niet. ze maar niet in.
En die jij wil er zelf uitgaan. Ja. Lekker was een mooie camper. Ja, dat bedoel ik. Maar dan hoor je wat zingen erover. Ja, ook leuk. Dus ja, ik heb me toch niet meer bemoeid, maar dat hier dus wel een optreden gekost. Want die mensen worden echt kwaad. Wij komen echt te laat. Ja, juist, We hebben daar echt moeten schipperen om daar überhaupt nog iets te doen. Dat hebben we wel gedaan tegen een beetje afspraken. Ja. En daardoor zijn we wel al afgelopen jaar voor de eerste keer weer terug mogen komen. Ja. Ah, oké. Toch wel goed wel gekweekt, ja. ja. Je het wel goed wil, maar dat maakt ze wel mee. En Ja. dat goest dan wel eens goed in het eten, dus daar moet je altijd voorzichtig mee zijn. Met Ja. zulke dingen. En we hebben ook wel eens meegemaakt dat een nauwe camper, want de oude camper is gehemeld toen we de clipopname van de Albert Heijn hebben gedaan. Ah, ja. Toen hebben we eigenlijk binnen no time, want wij zijn 1 januari, volgens mij, of 2 januari, ik weet niet meer, zijn we de nauwe camper gaan halen. Daar gingen we mee aan de slag het eerste weekend en we moesten op Loor en daarna naar Bijls. En we stonden op Loor, dat is niet het wiet van Bos of vrij. En we komen terug bij de camper, niks meer. Niks meer. En dan vragen ze erbij. Ja. Alleen een lor kunnen Hij gelukkig nog een reserveaccu van de ooi, ik weet niet meer, in het ding staan. En dan alle mensen beginnen gelijk mij te denken, rennen naar blauwe hoezen, stoetels halen. Nou een accu of een andere accu erin, starren ze gelukkig weer. En we doen. Dus dat vinden we ook wel leuke dingen die ik gemaakt. Ja, maar toen ze gaan die iets volgen ook begonnen is met als moerenpetatie, hè? Dat mensen gelijk in de bres springen van... Echt fantastisch. Ik ben gewoon lekker in de camper gezet met een fles bier. Ja, maar dat is misschien, dat klinkt dat het niet arrogant bedoeld, maar je weet gewoon, dat komt in orde. Dan sta je op het moment waar je bestond met dat bos van Biergarten, we stonden daar, je hebt net Michael van Petit besloten, ik ga toch een frietent beginnen, dus ik knip de hele stroom van de zaal knip ik weg en ik wil gewoon krachtstroom alleen maar in een frietent hebben. Ja, dus we stonden daar. Festival moet gewoon beginnen. We kunnen weer ergens inprikken. Ja, dan gaat het beginnen stroom. Ja, natuurlijk, festival is ook een stroom. En dan kreeg PLB. Oh, dan ga ik wel even naar regel ik even een aggregaatje veel. Ga ik die eventjes halen. Dan ik over een kwartiertje hier. Om dan wist toch dat zo. En het komt gewoon goed hoor, jongen. Ja, en dat is dan toch wel tof als mensen dan, dat er toch deurtjes open gaan. Ja, maar Bart Jansen van buurthuis Moezel, daar zag we de Bonte Oventje op een gegeven moment laatst op Moezel de stroom uitgevallen. En op een gegeven moment inderdaad, daar heb je connecties. Dus super, zo'n mega-aggregaat geregeld inderdaad. En we waren een kwartiertje later, waar we Bonte Oventje of halve later. En dan zie je ook, het gaat er niet om het water dat je kindje, het gaat er om wim dat je kindje. Ja. Zeker. En in no time was je gelukt. Alles was goed, behalve de temperatuur. Was ijskoud er binnen. Ja, kun je niet klagen door. Schuld voor de beeromzet. Ja. Ja, maar dat was een keer met Bas Donkers. Ik kreeg. Ja, dat er voor bloepers zijn. Voerendaal. En toen we naar Voerendaal, dat ding was ook voordat we naar Voerendaal moesten, was Ja, de gevallen weer. uitgevallen weer. Was dat ooit? De Ooienkamp. En toen waren we dus in Voerendaal zelf, hebben we dat ding geparkeerd voor een Utrecht. Dus wij gingen eruit, hij wou dat ding, ik moet dat ding weg, ze zullen recht voor een Utrecht. Ja. Contacten, niks. Ja, godverdomme. Of van een oor gereden, hè? Ah, we hebben gereden. Dus wij dat ding, dan moeten we dat ding maar starten. Hebben we een auto geregeld, dat ding aan de startkabels, dat ding gestart. Ja, en nou zit hè. Wij waren al een oor te vreugd, hè. Toen nog wel. Een oor te vreugd, wat we nu doen? Ja, goest dat ding maar vol en begint met te rijden. Nee, 2,5 uur in Voerendaal. Oh, hilarisch. Dat was goed, ja. Toen was Bas nog een keer een tankje. Dat was ook eigenlijk een groot succes. Ik goest je die hele watertank vol met... Dus het kon Ik kan 124 liter water hebben. En mijn tankje. de diesel komt weer in de douche, komt je diesel naar binnen. Kijk, het start aan de verkeerde kant. Wat? Dus ja, je maakt wel eens wat mee. Ja. Dus de memoires van de moerenbetage werden nog wel een keer geschreven, denk ik. Goed. Ja. Nooit een keer van bijeen. Op de website kun je lezen wanneer dat ze stoppen. Ja, en hoe ze begonnen zijn. De podcast duurt 3 kwartier, of niet? Ja. Ja. Is ook wel leuker denk ik om met een groep eigenlijk op te treden. Want je maakt wel meer mee als een solo-artiest overal. Ik zei het maar. Nee, ja, als zij niet meer serveren was, dan waren we al lang gestopt. Ik zou er echt geen bul aanvingen, maar alleen aan het munt moet ik er staan. Nee. Maar dat is wat Robin net zit. Ken je ook niet. Ja, dat Prinsen-nummer dan. Ja, dat lukt niet. Dat hebben we ook nog
keer gedaan dit jaar trouwens, over dingen gesproken. Bij de kerkvuur. Dit jaar bij de rockstekers, bij dat geen rondboete stond met de saus. Och, toch wel. We hebben die 6 keer achter elkaar in Barcelona niks laten zingen, weet niet meer. Ja. Niks zo ja, dat niks verstoren, dat is een gedachte zeg. Friedrich Vassloven. Wat verdomme nog smiddags zit de 4 keer achterin het Vasslovenliedje gezongen. Ja, daar was ik echt op blij mee. Zing dat zo keer. Ja, dat was ik echt, dat zit je echt Nee, maar goed, zongen de camper en zongen we sferen, dan hebben we het nooit volgen. Nee. Of in ieder geval, dan waren we er doorgegaan, denk ik. Nee, we hebben wel veel gelachen. Ja, dat geloof ik, ja. Ja, dat is ook de reden dat we nog bestaan en dat we niet willen stoppen. Dus, Ja, maar dat is ook voor de lol en flauwekul. Dat is ook heel het uitgangspunt. Ja, zeker. Dat is heel hard. Ja, als je dit moet doen, dan red je geen naar aan, dan zie je snel klaar. En als het dan uitpakt en het resulteert in een hele leuke optreis en vriendschap, want dat is denk ik het allerbelangrijkste. Ik vind het leukste vinden we, en dat is echt oprecht, dat we dit met elkaar gewoon hebben. Ja. En natuurlijk is het vet om dat mensen platen met zingen. En natuurlijk is het leuk om af en toe een bericht te krijgen door het genre van hey, we hebben ons naar YouTube te kijken. Ja. Hartstikke leuk, maar Ja. uiteindelijk denk ik, als ik voor mijn eigen kant, ik vind de vriendschap onderling vind ik Ja. De broederschap is dat is goud eigenlijk weer. het leukste, vind ik eigenlijk het tofste. Ja. Oké. Oh, dan moeten we kans beuken, hè. Dat ik ook niet. Dan een sentimenteel muziekje doordrongen. Ja, Duitsje op de knop. Zo weg. ja, ik kan wel eens douwen, maar ik weet niet meer wat er gebeurt. Dus ik wil best een keer douwen, maar... Ja, nu zeg Godverdomme. Dat is kijk. Dat is een tune. Begin te schrijven. Begin te schrijven. Dat is iets. Opnemen, check daarvoor. Dit nog niet. Nee. Ja, ik weet ook niet wat. Ik heb daar nu aan die knopjes gezet. Dat is wel echt mus. Helemaal klaar. Er was een 3 man binnen helemaal nee binnen zitten. Het is gewoon nog een musuur. Ja, al die optredens van 12 man hebben een paar applaus voor op de knop zetten. Dus, En dan kun je zelfs hier met die knop kun je er nog doorheen wisselen, heb je maar. Maar ik weet niet wat op de rest staat. We komen terug. God, wat een dood, hè. Heel goed. En willen we gaan afsluiten. Is er nog iets hoe dat we nu het komend seizoen naar touw kijken? Is er al wat over het nummer bekend? Of zie je eens aan het schrijven, wat stiekem of wat nou? Ik vraag het iedere week, maar ik huur nog niks. Wij ook niet. Ja, het is lang tijd nodig. Ja. Ja. We gaan wel, we zijn wel in contact met Bas. En, nou, Bas gaat weer gaat schrijven. Ja. Ja. En Bart gaat ook schrijven. Ja. Dus ik heb wel geleerd dat die jongens niet moeten jagen. Nee, Want toch gaan ze niet goed. ze laten ze ook niet jagen, denk ik. Nee. Nee. Maar het is wel tof dat we met het zijde-team als LVK 2 jaar terug zijn met dat zijde-team Ja. het in Wiert mocht gewoon doen. Want Ja, zeker. we rekenen Bas en Bart gewoon in dat team erbij uiteraard. Ja, zeker. Ja. Bijdragen die hun leveren, wat we net al zagen, dat zorgt toch verder aan een LVK mee kunnen doen. Want Ja. een LVK kun je alleen maar doen met een LVK-plaat. Ja. Ja, dat is gewoon... Klopt. Nee, maar dat neem ik daarmee wil ik zeggen. Dat niet, maar ik denk niet. Ik denk namelijk niet dat je doet met een Smij of met een Jacqueline. Nee. Dan kon je teksten wil, kon je gewoon niet door die jury. Nee, en dat is ook een koffer dan, denk ik. Van ons eigen. Wezen van spreken, maar snap je? Ik denk dat een AH, dat zou je qua tekst en qua sowieso omdat het originele plaat is, dan kon je er wel met. Ja. Maar we zongen de jongens, dan gewoon we geen LVK mee doen. Dus Nee. dat is ook de reden waarom we toen zagen van, als Bas niet fit is, dan Dan laat me weer. Ja. Dus dit jaar nog een keer volle bak. Maar toen je dat nummer voor de eerste keer huurde, ik neem aan dat je tekst of een completje of iets kreeg te huren, had je meteen zoiets van, joh, dat hier dan weer? Of, Weet je, Geertje van de Reema? Geertje van de Reema hebben we wel met een gang zoiets van, ja, dit vind ik wel echt tof. Ja. Want de vuur hebben we ook wel een demootje gekregen van een angstplaat. En daar vul je dat dus helemaal niet bij. Nee. Nee, zeker. Dat hebben we niet gedaan. En dan kun je ook gewoon bij een bepaalde tijdsdruk, hè? Want we beginnen met de studio, we gingen weer Marathon opnemen. Moet je mensen zenden op het tijd? Moet je mensen zenden op het tijd, want het begint met was de tijd wel te dringen. Ja, juist. Dus we worden hier blij dat ze met dat Geertje van de Reem komen, met dat melodiekje. Want ja, daar hebben we meteen allebei zoiets van, Ja, dat is gaaf. wat tof. Ja. Ik ben nog steeds dat we ook een clip heb kunnen maken toen. En mede ook door de titel in het halen. Ja. Maar dat zou natuurlijk eigenlijk wel fijn zijn als zij dat nu ook één keer te gooien kost doen. Tenminste, als het dan Geertje is van alle pijlen op de LVK-plaat. Dat is dit buiten kijf. Ja, snap ik. En de kosten van de camper en zo. Ja. Ja, want... Ja, begint je maar niet over. We zoeken nog wat sponsors. En voor het jaar daarna zoeken we weer sponsors. Leef ze zelf. Dat is goed. Het is een deurenklopper in ieder geval. Ja, godverdomme nee. Hij is zelf nog iets wat vanavond niet besproken is, dat je denkt van, nou, denk hoe ze nog even erin. Daar willen we er verder ook niet over hebben dan.
Of is alles wel besproken dat je zegt van... Ja. Ja, dat klopt wel op met een putje biljarden, maar niet. Ja, Ja. Ja, ik denk dat alles wat gezegd is. Toch? ja goed. Ik vond het fantastisch. Jullie waren erg Ja. schoen verrast dat er 4 man waren. Want Danny zei 2 en toen 3. Nee, ja. Dus Angst heeft natuurlijk extra microfoons gehoord. Dat was... Tuurlijk. ja, geen probleem. Mensen die op TikTok live hebben proberen te kijken, die hebben een dag zich kunnen vervelen. We zetten het wel online heel snel. Ik kon mijn best doen dat het... En zie je het iedere keer dat het een week duurt, maar we al 2 dagen zien online, dus... Ik denk dat het zaterdag wel online staat. Maar het zit dus niet op TikTok geweest. Nee. Dat denk je niet. Ik dacht dat het geregeld was en ik raakte in de spanning. Ik probeer op knopjes te douwen, het werkt niet. En dan zie je ook een vreed dominant om ik touw. Dan word ik er wegklikken. Dus we nemen het op en we gaan het online. Nee, we zetten het online. Voor mij is mijn best doen dat het mij wel lukt. Want je geluidt niet mensen. Hij merkt wie? Nee, we merken 2 dagen achter elkaar al afkijken. Oh ja, natuurlijk. Ja, merken ze weer. Dus vooral de Non-de-kanarie. spullen is gewoon heel veel jaren. Als die het inderdaad fijn. Maar wem kunt ze maken? De cirk. De cirk. Oh, dat zou je. Ja. Dat kost het net. Nee, die gaat niet. Ja, maar als hij de aflevering van mij is, kijk wel. Ja, TikTok, ik ben Dus ik zet er zelf Dat is terug. weer een aanstekenmerk nou. Aanspreken met de gotcha. Ja, weer een gotcha. Heb je mee naar afteren? Oh, leuk. Nee, weet ik. Nee. Is goed, Jeff? Ik doe nogmaals hartstikke bedankt dat jullie er waren. En, Ziekte de was. ja, fijn dat je er was. Like je een keer, doe je een keer als volgen. We hebben al 3 volgers en 14 fijn zin. En voor de rest, Oh, die korte filmpjes werden toch wel goed bekeken, hè? die werden heel goed Ja, bekeken. ja, Ik ben ja. wel zelf elke keer opnieuw aan het kijken, maar dat gaat... Maar dit is in ieder geval geen kort filmpje wel voor vandaag. Is nee, maar... Probeer het even. Nou, we hebben zo'n tool, hoe je dat doorheen en dan maak je er allemaal korte filmpjes van. Hartstikke ideaal. Oh ja. Alleen, dat werkt heel goed met het Nederlands. Alleen Ja. dialect, daar maak je maar wat van. Dus die beschrijving die erbij stond, die kloppen van geen kant. Maar dat kun ik aanpassen, maar was het te lui voor? Ik denk, ja. Het is volgens mij wel heel veel werk, want het Plainfiers en Heetse, dat was iets van het steen en Heetse. Ja, daar klopt je geen zak van. Dus, maar voor jullie gewoon het goed om. Voor jullie gewoon het alles met Jullie is trouwens geen wiers. Ja, gewoon met het verrug of zo gewoon het gewoon om. Zit je rein op de bank, hoor, ik beloof dat ze alles schiet en nog controleren. Dus dat moet helemaal goed komen. Nou, controleren. Ja, en dan nog. En dan begint er nog op telefoneren. Nou, dankjewel en tot de volgende keer. Goed, hè? Hoi, hoi. Hoi, hoi.